Ze heeft me vast wakker gemaakt voor een verhaaltje. Ja. Voor we verder gaan, vertel eerst eens, hoe heet jij? Dat is wel een hele bijzondere naam. Weet jij ook hoe ik heet? Juist, ik ben Sprookjesboom. Het zonnetje schijnt. Dat vind je vast net zo fijn als ik. Ik wil niet nieuwsgierig lijken, maar hoe oud ben jij? Hoe jaar ben jij? Zal ik je vertellen dat ik al honderden jaren oud ben? Ik weet een verhaal met heks. Of vind je assenpoester leuker? Welke wil je? Draak is heel stoer. We leven hier in het Sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat dat anders was. Draak vloog al een week boos rond boven het Sprookjesbos. Hij kwam niet naar beneden. Nee. Zelfs niet 's nachts. Stel dat hij in de lucht in slaap dommelt en boven op het kasteel valt. Niemand wist waarom Draak niet naar beneden kwam en waarom hij zo boos was. Fakir ging met zijn tapijt naast Draak vliegen en zei dat je bij rampen alleen maar 3 keer hoefde te stampen. Maar Draak brulde dat stampen het alleen maar erger maakte en blies een grote vlam naar Fakir. Ik wou helpen en wat kreeg ik? De tweede die het probeerde was Wolf. Zo vriendelijk als hij kon, vroeg hij of Draak naar beneden wilde komen. Maar Draak zei dat er beneden allemaal kleine beestjes waren die in zijn voet wilden steken. Wat voor kleine beestjes? Draak vertrouwde een vriendelijke wolf niet. En kwaad spuugde hij vuur naar Wolf. Kan niemand iets voor Draak doen? Klein Duimpje dacht diep na. En ineens wist hij wat er aan de hand was. Gaat dat mini mannetje nou voor elkaar krijgen? Wat al die grote niet gelukt is? Klein Duimpje had wel eens een splinter in zijn voet gekregen. Dat kan behoorlijk zeer doen. Hij vroeg Draak of hij onder zijn voet mocht kijken. En inderdaad, in de linker drakenpoot zat een grote splinter. Oh, wat zie je? Ja, maar bij dit soort problemen zijn de kleine handen van Klein Duimpje reuze handen. Hij trok de splinter uit de poot van Draak. Oh, gelukkig. Grote sterkjes Klein Duimpje niet. Maar vaak komt slim zijn veel beter van pas. Zo kreeg Langnek eens een keer. Maar dat, lieve kinderen, dat is weer een ander verhaal.